Intro, het was Vlaams samen met de behunstuk, of een entree. Ik zoek het allemaal in een splinternieuwe vlog. Vandaag, wat gisteren beloofd hadden, is hier dus de rally, de 1.0. Gisteren heb ik de 2.0 gespeeld, dat is gisteren, maar de 1.0 vind ik eigenlijk veel beter. Die is ouder, maar hij is beter. Ik speel hem veel liever dan de anderen. Ja, maar die skiffen daar is die. En godverdikke. Maar gaan die skiffen daar is die, we kunnen met klappen en al. En ja, kijk naar het weer gaan moeten updaten, ja vergeet het wel. En ja, ik weet niet hoe dat marcheert heb, die oren hier aan mijn oren heb, clips hebben in een t-shirt, babbelen in dat microotje en spelen bij Steam. Dat kan allemaal in orde. Allee, tot ze bit en spelletje hassen, hupla! Hallo, voilà, we zitten hier in het spel. Ja, carrière, mijn eigen carrièrebouw, hier zeg, custom event, patat. Ja, rally van eens, ja, wat anders. Wow. Ja, het vorige, godverdikke. Ik weet nog dat er hier roos is, een café was in Duitsland, die enorm geestig was. Hola. Het weer moet wel niet, moet wel school weer zijn. En ja, hier reed dat was weer in een café. Dat was gewoon een kort cafeetje, enorm krachtig, maar ja, echt. Hier zijn met een kitcar. Hier zijn alles met de Peugeot 306 Maxi. Dat zijn bommetjes wel, gasten. Ja, weer een beetje wachten. Nee, kijk, ziet daar in Duitsland, de Hinkelstein zo van dat klapt en filmpje van PlayStation 2. Ze staan daar, Agatha tegen kwam, maar ik laat deur in. Ja, loading. Even wachten. Als ik dan zo moet wachten, ik verveel me toen echt enorm hard. Ben tot de hoop met de heel man. Oh, voilà ze. We gaan eraan kunnen beginnen. Hier ze, Arne Haalwijn. Start the stage. Kijk dan. Dat zijn echt bommetjes hè. Moet dat doen. Goed gaan. Right 6 over crest, caution braking, turn acute left, don't cut. Into turn left for 250. Ja, maar dit had een keer veel gereden. Ja, ik wil liever in het eerste spelletje en in het tweede spelletje. Turn hairpin right, don't cut, opens. And turn right 3, don't cut. Into left 6 long. Hinkelstein. Ik zie die blok aan de zijkant. And turn right 4. Met Hinkelstein. Into turn left 4, 80, crest, 80. Oh. Right 6 dip. Left 6. Aan de baan en dat is hier een hele rare draai. Right 680, caution jump past junction 100, past junction. Caution braking, turn acute right. Turn hairpin left, don't cut. 150 through dip. Turn right 1. Into turn right 1, ditch outside, narrows. 100 through dip, past junction. Oh, wel links naar rechts over hier achter. 100 over crest. Hier moet lang recht aan. 100. En rechts, links. Caution, keep left. Into right 1, immediate turn square right, don't cut. Hier is stekken. 80. Turn hairpin left. 80. Turn hairpin left, don't cut. 80. Turn square right, don't cut. Into turn acute left, don't cut. Het is lang geleden als je ook kent parcourtje. Into turn right 4, half long. 400 past junction. Ja, en eigenlijk moest je naar die motor zetten, zeg. Voor ik heb dat ook wel niet bij een optie. And turn right 1, don't cut. Oh. Dat was een ending. Into turn right 1, don't cut. And left 5 continues for 80. Oh, 100 through dip. Right 6. And crest, 500. Caution braking deceptive, turn right 1. Into turn right 3, don't cut, down. Keep in, rocks on exit, 100. Oei, Hinkelstein
Crest 100 down. Ja, Turn acute left, don't cut. je bent aan het finish hoor. Han. 100 over crest to finish. Hopla, finish. Voilà, zeg, ik ga de pauze zetten gasten en we gaan natuurlijk hier met een andere auto. Allee, tot ziens. Voilà, zeg, als de KP zo selecteert, ja, het is weer dezelfde KP in Duitsland. En hij van eerst met de Subaru Impreza van 2001. Hopla, we gaan er weer gepaced. Ja, het is inderdaad KP, het zal misschien een beetje saai zijn. Het is wel met een andere auto, er zal een beetje meer actie in zijn. Ik heb meer het gat smitten, ik heb broeder eraf vliegen, ik heb een wiel eraf, kapot eraf. Oh nee, dat is niet de bedoeling gasten. De bedoeling dat ik een scherp dit gaan neerzetten. Maar ik heb mijn handen niet mijn kind niet smoen. Hup. Start the stage. Kijk, de kan daar zijn. We gaan ervoor niet gasten. 5, 4, 3, 2, 1, go. Hey, maar dat is een... Right 6 over crest. Caution braking, turn acute left, don't cut. Zo toch weer, ik heb wel Into niet turn aan left de 4, Subaru 250 through dip. Man. Turn hairpin right, don't cut, opens. Hup, nou And turn right 3, don't cut. Into left 6 long. Oh, And turn right 4. die aan het publiek, daar is een man. Into turn left 4, 80. Crest 80. Right 6 dip. Left 6. Oh, zoemen van de banen. Ja, dat is echt heel smerig. Right 680, caution jump past junction 100. Past Ja, junction. heel laat, jump. Oh, Caution braking, turn acute right. Oh, dat was shit. 100. Dat was shit. Turn hairpin left, don't cut. 150 through dip. Ik gebruik naar één Amsterdam. Turn right 1. Hier zijn, en dan is hier eigenlijk een klinker hoog. Allee, hoe noemt dat nu weer? Into turn right 1, ditch outside, narrows. 100 through dip. Past junction. Dat zit die in. Hij voelt al wel dat 100 het meer op crest. zee, hè. Hallo, dat ik het niet meer die 100. Dat is zo stil. Caution, keep left. Into right 5, immediate turn square right, don't cut. 80. Oh, die aan het bestuur. Turn hairpin left, 80. Turn hairpin left, don't cut, 80. Hopla, dat was dicht. Ja. Turn square right, don't cut. Into turn acute left, don't cut. Into turn right 4, half long. De Subaru 400 past junction. And turn right 1, don't cut. Into turn right 1, don't cut. Oh, de kant. And left 5 continues for 80. 100 through dip. Hij kan hem zeker zien. Right 6. And crest, 500. Volle zakken. Volle kukken. Double caution, braking deceptive, turn right 1. Into turn right 3, don't cut, down. Keep in, rocks on exit, 100. Crest 100, down. Turn acute left, don't cut. Ah, te vary. Misschien 100 over crest to finish. Tjoe, ik ga niet eerst in bereerd. Oh, misschien wel, misschien niet. We gaan er erop zien. He. Doe een tweede, kijk ze. Het scheelt, ja, 0,0. Oh, wacht, dat is weer moeilijk, hè. Ja, 500 niet scheelt dat, ja. Wat verdijen, moet ik hier al die talen zitten lezen. Voilà, hè. Tot ziens, hè. Voilà, hè. Nu is het was sneller en met de Ford Fiesta RS Rally. Ja, want we zien wat we gevlogen zijn. Hier zijn. En Dries. Drieland zijn ze tegen. Dries. Jongen. Ja, ik heb weer een kort kapetje gekozen, anders zijn lange kapjes. Dat is moeilijk voor mij om te concentreren. Hè. Amai. Ben ik benieuwd tot al hier al van gaan pijzen met mijn oortje hier.
En hoe dat ik erin klap en doe, ben ik niet naar een reactie. Oh, ik moet niet zitten. Corona. Wacht, ik heb het kan in doen. Hup, maar start, nee. Start stage. Hopla, kijk de keer uit. 5, 4, 3, Moet dat 2, 1, doen. go. Start. Right 3 continues for 100. Left 6 Wow, over that's jump okay, maybe, that's 100. Right 6 through Ja, dip, maar dat gaat naar de 80. baan, hè. Caution Oh, left 5 la over la, jump. ook eens met dat in de weer. Bok, ja, 60. ja, worden niet het weer op de baan, maar joh. Left 3 half long, 60. Ook de beste kunnen missen niet. Left 4 continues past No, junction, opens. And left 5. Right 4 tightens to 3. Into immediate turn square right, don't cut. Oh, 60. Right Kort 5 fiesta. half long. Into left 6 half long. als ik de 60. hoogste als Lark het zet in de mond. Crest. En hij ook met de Square stickers, left dat komt in late, orde, don't cut, wat ik ook 80. zozeer uit doen. Right 6 through dip, Oh, la crest. la la la, we zitten niet aan de monstertrucjes, hè. Into right 5 long. Into left 1 long. Into turn right 4 tight. Oh, And joh, right joh. 5 half long 80. Hij is er ook maar brokken aan doen, hè, dan hier mee bezig zijn. Right 2 times to 1, 60. Right 6 over crest. Left 4 long. Nu had het ook een eerste And keer left in 2. stopciviel. Open 60. Niet Left bij, 5 long joh. over crest. Right 6. Oh, wow, de pot ben. Left 6 continues over jump. Caution left Oh. 6 jump, keep mid. Dat was de jump Left naast de baan six. gepakt. Voilà. Into right 5 don't cut, 60. Turn Dat is right niet 2. meer. Back that way. Ja, ja, dat niet aan de binnenkant was, dat weet ik. Toen we naar mijn neus naar daar zijn. Ik kon gaan, Two maar left, als je two daar ziet, open, kun je een long. stuk achter. And left 6. Maar dat echt gesproken wordt. Ja. Maar ook And was goed. right 6 Maar dat is niet into goed. left 6. Into caution right 5 tight, don't cut past junction. Into square left. Oh. Man. Into turn right 3. Into left 2 tight. Ga ik proberen voor zoveel mogelijk verschillende Into spellen right te 3 spelen. half natuurlijk. long through dip. Into left 3 Ik long. krijg ook weer een de vraag kreeg van ja, we kunnen nu al met Turn right PlayStation 5 60. 4 hoe dat wat komt. Ik Right weet 5 long. Into right 5 long. And draai ik hairpin ook voor right niet aan een 60. party, maar het is corona heeft, ze is dat vrede heeft, nu weer een party sneden. En ik heb ook een keer van een party op, ik ken niet dat dat maar goed Hairpin is. left. En ik heb ook gezegd een professionele game weet. Into right 5 long. And right 5 40 past junction deceptive. Left 3. Right 4 don't cut. Oh. Ah, het volgende kapitje had ik er niet in sneeuw. Into Ja, left ook 3 eerst half gezien. long don't Het cut. volgende 60. kapitje zou ook weer het lastig Left 4 long over crest, zijn. keep in. Die andere afdeling. And right 6 60. Caution hairpin Ja, en right nu ben 100. ik niet omdat ik er een paar game vlogjes maken, dat ik geen andere in maar ook doe. Maar dan kort weer over ja, andere Left 6. dingen. Right 6 over Ik bump goed beginnen 60. dan het. Care right 5 long. Into hairpin left. Hup. Into left Ja, maar 6 dat half blauw long zien we daar een 150 echt over bump dip. Oh. Messen als Left daar 6 vinden and right 6 over bump 60. ben. Caution left 6 half long. Crest jump keep mid and left 6. Amai. Into turn acute right 40 for finish. Kom eens over hier houden. Hopla. Voilà ze. Maar ik kijk naar de uitslag. Het zal voor eerst naar te vetten zijn. Nog weelst ben ik? 4 minuten en 10 en ik droeg een oude vier. Het volgt nog mee. Allee, en nu ga je rest alleen voor een kapetje in de sneeuw. He. Tot ziens. Voilà ze. Een kort kapetje in de sneeuw. En we gaan nog een keer met de groep A. Ho, hier zijn met een kort. Oh, maar welk zo'n riem, het is alweer moeilijk voor te kiezen.
In midden met, ja, we gaan dat niet aan bij, nee, hier zijn met een escort. Hopla. Even wachten, hier zijn. Ga ik de namen lezen van de KP. Scorruolitialit. Voilà. Afternoon en de mest. Oh nee, de mest, dat is levensgevaarlijk gasten. Als we een accident hebben, dan met een dax en de mest. Oh, lap. Als ik dat zien kan, de weeromstand in veranderen. Ja, kijk, ik hier een trauma aan de mest. Enfin, dat al wel lukken. Het is ook maar een spelletje, hè. Rustig. En uit. Hopla. Start stage. Wat is hij zo een dikke mist, dat ik een accident heb. Wow, dat is gewoon auto's. 4, 3, 2, 1, go. Left 4 into Wow, small man. crest and right 3 tightens to 40 crest. Caution hairpin Ja, left goed hoor, dat opens heel 40 anders gezien is en de sneeuw. crest into left 3 Dan long. het asfalt, zie je. Ja, veel minder druk. Van die auto's, die schaar dus zitten wel wachten, maar dat zit op muziek aan. Moet ik kunnen Left plakken. 6 over Af en crest toe, and maar is small lang zien, crest. kom ik muziek aan. Hup, even zien. Into right 4 over crest. Ik zal hier een keer toe en zeg, ik zie ze daar zitten. Turn back Gaan round. we moeten concentreren op de plek. Into left 2, Ga ik weer een keer een showtje verkopen. right Dat is ook 660. niet kan, hè. Oei, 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 oei. Right 4 long, 100 over bumps. Hopla, en nu hou ik er voor echt van je af. And Ik heb caution muziek small met crest muziek jump. die zijn And niet- right 6 over crest jump Nog maybe een Jari, ik 40. kan hier niet naar kijken. Left 5 and bump. Right 3 over crest open 60 bump. Right 5 long. Tightens over crest 40. Left 4 tightens 3 and right 3 Ik zie hier like de baan in België, ook hier en op pet en België. into left 5 over crest 40. Left 2 over crest long. And right 3 into left 5. And right 4 over small crest 60 over bump. Left 5 crest 60 over small crest. And keep left over crest into right 2 long. Oh, la la la, dat was niet lekker. And left 2 through dip, open Ja, dat 6. zou ik laten zien en de start dus aan muziek aan. Oh, maar vent. En dan heel de net op de hulp doen. two Dan laat ik over wel doen. And right 6 through dip. Oh, Left 3 over crest and right maar 6. vent, hé. Maar ik kan daar terug in de plek. Dat heb ik ook geen optie zien. Oh, het staan je ventjes. Ja, er maakt niet een verder doen, hè. En GTA doe ik dat wel, ja. Als je hebt, Left iedereen 2 moet opens gewoon was. 40. Oh, we hadden ook een GTA moest spelen. Right 3 opens and tightens 40. Small crest jump 60 past junction. Caution right 4. Left Dan 4 kon ik past niet zeggen junction. meer en ik lag hier. Left 5. Right 3 half long. Ik heb toen met Opens een bak aan het stiepen toen iedereen nog met zijn Two crest, 40. Left 2 Oh, dat is eerst die poef, poef. into right 2 long. Left 5 60 through dip crest. And right 5 long over 2 crests 40. Hups. En ja, Left wel. 3 long 60. Ik denk dat, zo van je geest houden ze aan armen stop man. Dat echt vrienden. Cam right 4 tightens over crest 40. Right 4 long over crest. Hup. Into left 2 half long Vento. 40. Ja, botten, dan krijg je een steen. Ah, zou je dat assen? Met een auto wel in de midden. Oei, oei, doe jij maar warm niet. Right 2. Into right 3 half long 40. Left 2. Maar Vent, ga je nou over de kop draaien? Botten. Zou En dat ook left niet in three. de zo? And left 4 40. Right 4 half long 60 crest.
into right 3 dat through was een div, rijpak straks. into left 5 and right 340 past junction. Jawel, maar jong, hé. Kijk, de auto was weer Left afgesloten. 3 long over Van crest, de opens vleugel and eerst, daar times heb ik 2. weer botsing. And right 2 opens 60 over crest We jump zien daar aan de baby finish. Amai, amai, amai. to finish. Ja, maar dat dit overleefd zijn, niemand op. Ja, van eens, nou kijk tegen die plakkaten ook. Ziet die plakkaten vliegen door zijn route. Oh, de 6, kijk, hela, we hebben hier goed afgestoomd. Voilà, ze. Maar dat hier afsluiten, nee.